Je moet nog direct al los. Ja, wij gaan niks geen. Warming up. Warming up, niks. We gaan er voort voor. Een hele rare club. Ja? Ja, een bijzondere club. Hoezo? Nou ja, het is. We doen dus net een competitie. Het waren verste ploegjes. En die spelen het in, maar zonder scheidsrechter. En we krijgen nooit een ruzie. Het gaat mooi. Die speel je mooi van de jongen. Ja? Ja, beter zoals. Het is soms benauwd. Ja? Maar ja, het is meer gezellig. Dus het is dan 4. Ja, hè? Ja. Voorzitter, secretaris en penningmeester. En ook is de vicevoorzitter. Daar ga ik een hele steun hoor, want ik ken het met de computer overwijden. Dus die redt hij mij. Mooie bal! Van 69 ben ik erbij. En ik ben dus nu net het eerste lid, maar wel niet nog van die tijd speelt. En de rest is al in 69 gekomen. Hauke is al 48 jaar lid. Piet, Westera 46. Kees en ik 44. Een hele trouw. Mooi jongens! Eén keer in de week. Waar is het jong? Is verste jong van zo'n dat jouw jong. En dan peken het hier, dan gaan we naar even naar Chinees. Dat zal dus je aansnek wezen. En we hebben. Oeh! Zeker maar erin! Volleybal is sowieso. Ik vind het machtig. Ik ga mijn hele leven lang niet in. En we wordt wat ouder en zo. Maar men kent heel lang wel. Want de oudste is 86. Zolang dat ze dus net zeiden, dus eerst in de wei, dan probeer ik hem bij te doen. Alleen ik ben een beetje behind op het ogenblik, want ik had wat in de regen en dat loopt naar de linkervoer. Dus ik ben net zo vlug om onder de bal te komen. Oorswol. Oorswol, ja. Omdat er een Jedi is, dan vieren we dat op gepaste wijze. En even hoog! En even hoog! En even hoog! Hoera! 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 Ik ben zeer ontroerd.